Welkom op de persconferentie na de wedstrijd FC Brussels-Antwerpen, geëindigd op 0-0. We beginnen naar goede gewoonte met de bezoekende coach, Dennis van Wijk. Uw analyse van de wedstrijd en uw gevoel na die 0-0? Ja, gevoel. Ik vond een evenwichtige wedstrijd. Er waren momenten dat wij beter waren. Er waren momenten dat Brussels beter was. Ik denk dat Brussels de grootste kans had. Met de bal op de paal voor een open doel. Wij hebben ook nog een bal op de paal gehad. Die we dan ook niet in de rebound binnen konden schieten. We werden dan in de laatste minuut denk ik ook een hele grote kans. Met Van Toornhout. Die moeten binnen moet koppen, zo simpel is het. Hadden misschien een penalty kunnen krijgen in de eerste helft. Bal op zijn hand. Maar wij hebben nog geen één penalty gehad dit hele seizoen. Hoeveel wedstrijden zijn we bezig? Ik weet het zelf niet, 21 wedstrijden. En wij zijn toch een ploeg die redelijk veel aanvalt. Wij zijn een ploeg die veel in de 16 meter van de tegenstander speelt. En we hebben nog geen één penalty mee. Dus dat is heel jammer. Maar u bent ook Anderlecht niet? Nee, dat is juist. Maar oké, dus het zit niet altijd echt mee. Maar ik vind dit wel de juiste uitslag. Twee ploegen die toch een beetje aan het zoeken zijn. Wij waren zeer gehandicapt. We missen heel veel spelers. Dom, Vermeulen, Mombongo. Wie hebben we nog meer? Dom, Vermeulen, Mombongo, Carvalho. We hebben er nog een paar. Benassar valt dan heel vroeg in de wedstrijd uit. Dus dat is toch een stuk kwaliteit die we missen. Givering was de hele week ziek geweest. En mijn collega heeft natuurlijk andere katten te geestelen. Die heeft een hele nieuwe ploeg. Die moet daar proberen een melange van te maken. Dat is ook niet zo gemakkelijk. Dus ik kan wel leven met deze uitslag. Hoe hebt u die wedstrijd voorbereid? Nou, we hebben eigenlijk voorbereid in zoverre dat we puur en alleen uit zijn gegaan van onszelf. In balbezit en balverlies. Natuurlijk wel een analyse gemaakt van hun elftal. Met die verstande dat wij natuurlijk heel veel vraagtekens konden verwachten hoe ze gingen spelen. Daarentegen de manier van spelen. We hebben in het begin van het seizoen tegen elkaar gespeeld. Dus ik neem aan dat de coach daarin niet zoveel veranderingen doet. Oké, er is een tussenpauze geweest met Benny. Maar die heeft ook een beetje in hetzelfde systeem gespeeld. Dus ja, we konden ons daar redelijk goed op voorbereiden, behalve dan de namen invullen. Want Vezirol, Baguet, die kan ik dan nog wel van Charleroi. Dus ik neem aan dat die wel gingen spelen. Maar die andere jongens natuurlijk wist ik niet. Maar het had eigenlijk niet echt invloed gehad op onze voorbereiding. Oké, dank u. Nourdine, votre analyse et votre sentiment après le match, le 0-0? C'était un match rythmé. Où, comme l'a dit mon collègue, chacune des deux équipes a eu des temps forts et des temps faibles. Donc il y a eu des moments dans le match où l'Antwerp était mieux que nous. Il y a eu des moments dans le match où nous on était meilleurs que l'Antwerp. Il y a eu des occasions de part et d'autre. Je pense que pour les spectateurs c'était plutôt agréable à voir parce que c'était rythmé et ouvert. Donc je suis partagé entre la déception de ne pas avoir pu concrétiser l'une ou l'autre occasion, surtout celle de Tonini en deuxième mi-temps, qui touche le poteau. Et en même temps, quand même la satisfaction parce qu'il y a beaucoup de nouveaux joueurs et qu'on a réussi quand même à proposer quelque chose de cohérent, de valable et d'avoir pu quand même réussir à tenir à une bonne organisation défensive malgré tout. Et quelles sont les ambitions encore? Les ambitions, c'est de gagner les matchs les uns après les autres. C'est-à-dire qu'on est en train de repartir sur un état d'esprit neuf avec beaucoup de solidarité, avec du professionnalisme, de l'ambition, de bonnes bases pour travailler. Donc on va pas se fixer un objectif comme gagner à troisième tranche ou quelque chose de ce genre-là, mais en tout cas on va jouer chaque match pour le gagner, proposer de l'envie, proposer du jeu, et puis on fera les bilans un peu plus tard dans la saison. Et le changement de Renoubé en deuxième mi-temps? On a voulu essayer quelque chose. On avait des joueurs sur le banc qui ont aussi de la qualité. Donc Christophe Naimana propose de la vitesse, de la profondeur. D'ailleurs, 2-3 minutes après, c'est lui qui amène l'occasion pour Tonini. Donc à un moment donné, on a pensé que par rapport à la défense solide mais un peu statique de l'Antwerp, la vitesse de Naimana aurait pu apporter un plus. Donc voilà, c'était un choix, une option qu'on a prise.